Beste carnavalsvrienden, welkom bij de derde aflevering van Sassendom TV. Deze keer gaat u op bezoek bij het prinsenbal van de beste Verties. Wieger, daar ben je dan. Even kijken. Beste ga. De aftreding van, hoe noem je dat, de abdicatie van prins Mike. En ja, je ziet het hè, waar is onze Batse? Dat is natuurlijk weer de vraag. Hij heeft je weer mooi in de steek gelaten, maar ja goed, ik zal over mijn herten strieken. Ik hoop dat het vanmiddag bij de tonnen bij is. En dan zullen we het wel eens even zien. Maar ja, goed, ik heb nog een nieuw vriend hier. Kumpen en dan, hier kijk eens. Kumpa, Herman. Ik ben er ook bij. Herman is mijn nieuwe vriend in de wereld vandaag. Batse, hey. We kunnen wat van leren. Met filmen. Ik hoop alleen, Batse, dat je hoe zwarte polo-gian hebt, hoe blauwe bloesje, hoe zakkousen. En dan zullen we het wel eens zien. Zonder klop. Zonder klop, ja, zonder klop. Ja, sowieso. Net de schuurtjes. Net als wat Ger dan hebt. Kijk, Ger een nieuwe schuurtje. Ja. Mooi schuurtje, hè? Maar hij moet er wel weer een beetje oppoetsen. Ja. Zullen we eens naar binnen toch? We gaan mooi naar binnen. Of er is. Wie ga je mee, Wieger? Kom maar. Hoi. Als ik een mooi romantisch kleurtje. Ja, ja. En dan is nu toch een moment aanstaande. De 20e hoogheid van CC de Beste Bijtjes. Jullie zijn al binnen. En dan is nu toch het moment gekomen. Ik ben even mijn co-host kwijt, maar. Dames, we zijn zover. Goed, dan is nu het moment aangebroken om. De nieuwe hoogheid van CC de Beste Vrijtjes. Oh, wacht even. Daar ben jij niet, zeg je. Oké, dan. Waar? Wie is het dan wel? Hoogheid! Toon nu aan het publiek! Ja! En nu die hoogheid ernaast. Het is dit seizoen Prins Randy. De CC de Beste Vrijtjes. Goed. Dan gaan we nu over tot de installatie. Want bij een hoogheid hoort natuurlijk een prinsenketting. Dat was het dan. Een mooie hoogheid. Randy Rebel.
met een hele mooie dame erbij. En ik denk dat dat hier wel goed gaat komen. Maar we hebben nog een feestje te groeten. We zien u zo bij de Tonnenzotters. Tot zo, hoi! Wij hopen dat jullie weer net zo genoten hebben als wij. Tot de volgende keer maar weer. Ajus.